Daniek, indoorkampioen klasse M1, M2, categorie C. Ja. Hoe ging het? Hij ging echt super. Wat was het beste aan je proeven? De schouderbinnenwaarts ging echt heel goed en de gevolgenlijn 5 meter. En hoe zijn de selecties verlopen? De selecties zijn ook echt heel goed gegaan. Die heb je gewonnen? Ja. En ben je in het verleden al eerder kampioen geweest? Ja, alleen op de Brabantse, maar niet Nederlandse. Was dat ook met deze pony? Ja. En ga je in de toekomst nog doorrijden op deze pony? Of ga je overstappen? Ik denk, ja, nog wel even op deze pony, maar daarna wel overstappen. En bij wie train je? Bij onze buren. En wie zijn dat? Familie Burgers. Familie Burgers. Die hebben ook springstal, toch? Ja. Doe je ook nog springen? Dat deed ik, maar dat was moeilijk te combineren met het M, met het M en dan springen. Hij heeft nog genoeg energie, hè, na de proef. En zo meteen prijzentrekking rijden en dan krijg je een mooie medaille mee naar huis. Ja. Weet je al wat je daarmee gaat doen? In mijn prijzenkast zetten. Heb je die thuis op je kamer? Ja. En een Brabants feestje? Ja. En wil je nog iets meer over deze pony vertellen? Nou, dat het echt een super pony is. En wat voor een afstamming? Hoe oud is die? De afstammeling zou ik niet weten, maar hij is 13 jaar. 13 jaar. En heeft hij hiervoor ook in de wedstrijdsport gelopen? Nee. Dus je hebt hem helemaal zelf opgeleid? Ja. Dat is wel knap, hè? Ja. En wat kunnen we verder nog van je verwachten? Ga je je best doen voor de outdoor-kampioenschappen, die piade? Ja. En blijf je hem in deze klasse rijden? Nee, ik stap nou over naar het M2. Nou, heel veel succes. Dankjewel. Er staat ook altijd aan het gegaan met zilver en de brons in deze twee categorieën. En we gaan uiteraard de winnares in de categorie C en ook in de categorie B. De foto's zijn gemaakt, de films zijn gemaakt, de iPads staan vol. Ringmeester, we gaan naar de eerronde. Dag weer, Andoka, M1, M2, categorie B en C. Thank you.